Nijmegen heeft er 4 wereldkampioenen bij. Mare, Jenna, Devlin en Bo behaalden op 3 december in Barcelona allemaal hun wereldtitel in het kickboksen. Natuurlijk worden echte kampioenen gehuldigd. Trots als een pauw droegen zij hun kampioensgordels. Niemand minder dan 12-voudig wereldkampioen kickboksen Perry Ubeda reikte de prijzen uit aan de kersverse kampioenen. Jullie hebben grote prestatie geleverd in Spanje. Ik moet je eerlijk zeggen, ik heb nog nooit van een Spanjaard verloren. Ik heb 2 keer een wereldtitel gewonnen van een Spanjaard, dus jullie hebben hetzelfde bereikt. Willen jullie mij beloven om niet tegen mij te gaan vechten als jullie groter zijn? Jij bent het dichtst bij mij in de buurt, dus nog even die gordel. Ik ga er zaterdag ook één pakken. Niet proberen af te pakken daarna, hè. Proficiat. We maken een goed van. Hey, super man. Aanstaande zaterdag staat Perry voor het eerst sinds 7 jaar zelf weer in de ring. Hij gaat in de Jan Massinkhal tijdens een kickboksgala proberen om de Europese titel bij de veteranen binnen te halen. En daarvoor heeft hij de afgelopen maanden hard getraind.